We hebben ook gezien hoeveel er gedaan is aan het investeren in het onderwijs. Dus het zorgen dat de kwaliteit omhoog gaat, dat er gewerkt wordt aan beter lesmateriaal, afspraken gemaakt over de taal en welke taal wordt gebruikt in het onderwijs. En ook hier hebben we weer gezien dat samenwerking met TWO stappen heeft gebracht. Overigens hebben we ook op dit onderwerp onderwijs, maar ook op andere onderwerpen gezegd dat daar waar wij nog verder kunnen helpen, we dat ook willen doen. En dan is het natuurlijk ook weer van belang dat je dat doet ook weer op een duurzame manier. Want dat is wel onderdeel geweest ook van de gesprekken die ik heb gevoerd. Dat sommige mensen zeiden, ja, in het verleden was het wel eens zo dat er dan geld was vanuit Nederland, maar dat was dan maar voor 1 project en daarna viel het dan weer dood. Terwijl wat we nu zoeken is hervormingen die ook blijvend zijn. Nou, dat onderschrijven wij natuurlijk heel erg dat dat ook zou moeten zijn. Ik vond het echt indrukwekkend. Ik vond dat er echt mooie resultaten zijn gehaald. Zulke hervormingen, zeker als het gaat over de zorg of het onderwijs, zijn natuurlijk nooit dingen die je maar even snel doet. Hè. Dat zijn ingewikkelde stappen. Daarmee zijn er ook echt al stappen gezet die wat mij betreft ook best een voorbeeld zouden kunnen zijn van hoe we dat in Nederland moeten doen. Want wij zitten ook vaak te worstelen met die hele grote veranderingen. Denk aan het pensioenstelsel bijvoorbeeld of de zorg in Nederland en de beheersbaarheid van de kosten daarin. Dus we hebben, behalve dat er hier op Aruba mooie resultaten zijn bereikt, hebben we ook gezien dat thema's zijn waar we van elkaar kunnen leren. De conclusie is eigenlijk, na zo'n jaar onderlinge regeling, we zijn al langer met die landspakketten aan het werk, zie je gewoon dat er energie op zit en resultaten worden gehaald op die samenwerkingen, op het halen van resultaten. Daar ben ik ontzettend blij mee, want daarmee kunnen we de kansen die samenwerking biedt ook verder versterken. En nogmaals, we hebben ook heel duidelijk gezegd, we willen verder gaan, we willen heldere afspraken maken, ook voor de komende tijd. Waar gaan we in de komende tijd verder op inzetten? We hebben natuurlijk de doelstellingen van de landspakketten al eerder neergezet. Versterken van het onderwijs, de zorg verbeteren, enzovoort. Maar waar gaan we concreet aan werken in de komende tijd? Dat is iets waar we echt nog wat verdere afspraken over gaan maken nog in de komende maanden. Alles blijft belangrijk. Dus het is niet zo dat we zeggen, nu houden we op met werken aan de belastingen of zoiets dergelijks. We gaan daarmee door en dat hebben we ook concreet met elkaar zo afgesproken. Maar we gaan ook kijken waar we in de komende tijd nog verder op gaan inzetten. En hoe we dat ook gaan ondersteunen vanuit het TWO.